Welkom bij de livestream van Omroep Friesland. Mijn naam is Freek Wijma, jongen is het Elke Dijkstra, oud-skipper van de Oude Zeug, IFKS en uw analist deze 3 weken. We schreeuwen wedstrijd die nummer 9. En dat is de wedstrijd op de Lemmer. Lemmer 1, zou die neemt wordt, want deze wedstrijd geldt eigenlijk van de commissie van Ljouwert. Die had geen eigen wedstrijdwetter. En die organiseren dus het geheel hier op de Lemmer. Net al te volle wien, maar zou het nou liggen elke er kan sealed worden, hè? Er kan sealed worden. Hij is zuid-zuidoost. Op het stuit is hij een windkracht 3 en hij neemt wat aan en hij neemt wat ta. Dus het zal weer een drege wedstrijd worden voor de skippers. En als die wind zuid-zuidoost is, dan komt er hier oer de polder heen. En toch dat land dat wat meer opwarmt, toch het wetter, krijg je enorme skiftingen hier bij de bovenste boei. Dus dat kan interessante resultaten opleveren. Ja, voor het publiek is het denk ik wel heel aardig. Want het is een songles waarbij de scootjes 2 keer richting het strand zielen in de Vaderwindse rakken. En dus zit het publiek er in elk geval bovenop. Monsieur, baan A op de kotter van de Zevenwolden die hier op zijn eigen thuiswetter is. Van de Lemster Wettersportvereniging de Zevenwolden. En dat betekent een songles. Mooi, de eerste boei, bakboord om. En daar gaan de beide ballen de loft in. Dat wil zeggen nog 10 minuten voor het officiële startschot. En dan is maar te hopen dat alles goed uiteind kan. Want een heel soort wien is het vanzelfs net. En als er nog minder komt, ja, dan kan het wel eens een drege zielerij worden. Ja, we moeten hier misschien toch nog even bijpraten over wat er al gebad is bij wat zijn. Er waren de nodige protesten. En een van die protesten weer van het scootje van Grauw, de koprenner. Die ran averij op daar. En dat protest is tawiest. Dat wil zeggen dat Drachten verantwoordelijk acht wordt voor een onvaring. Hoe zie je dat correct, Elke? Ja, ze kwamen om de ton heen. 4 scootjes naast elkaar. Huzum als binnenste, Drachten daarnaast. Grauw daarnaast en aan de boetenkant het Ljouwerte scootje. Nou ja, iedere keer had natuurlijk zijn eigen verhaal bij de jury uitlijn. Er is in de SKS een regel. Als de mast dwars, dat betekent dat de mast van in dit geval het scootje van Grauw voor de roef is van Drachten, had Drachten geen loefrechten. Dus die mooi het Grauwste scootje net omheen brengen. Daar hadden de Grauwsters het protest op woon. Drachten hier het protest terug aan Huzum. En die zei van ja, Huzum ging omheen en wij moesten wel mooi omheen. Dat konden ze net aanmerkelijk maken. De jury neemt een besluit op feiten die zij jaren. En dus Drachten verleren het protest en het net terugzetten naar Huzum, dat verleren ze dus naar Huzum. Ja, het sneu voor de Dragsters en die staan daar toch deze maximale aantal punten nou achterom in het klassement. Hege Beschiete, de baas van Omroep Max, nou zelf even in de baai van Lemmer eens even zien wat je er al je plak vindt. Together met de haardredacteur van Omroep Friesland, Klaas-Geert Bakker. Zij zitten er joert deun bovenop. En kan het heel mooi bezien nou. Ja, nog even de consequenties voor Grauw. Want die had in wat zijn wol het wedstrijdwetter verlitten. Is dus net finished. Maar krijgt het gemiddelde van alle wedstrijden per wedstrijd erbij. Dat betekent in dit geval dat ze op wat zijn 4,3 punten krijgen. Op basis van het tal punten ont dan ta. Maar dat gemiddelde, dat verhoort elke wedstrijd, hè?
Ja, dat is even, het is wat een moeilijke rekkensom. Nou ja, moeilijk, maar voor de meesten die de thuis even mooi rekening willen. Het resultaat Hewitt wordt bepaald door het totale aantal punten wat hij had. Ik, met de aftrek erbij. Die wordt er ook bij opteld. En dan de dive van Hewitt. En dan moet hij toch zo aandeeld worden. Want de wedstrijd op een Veenhoop is net teruggegaan. En dat wordt het resultaat voor Hewitt. Dat betekent als Grauw Hewitt heel goed zielt. Dat die 4,3 nog wat minder wordt. Maar als een hele minder daar, ja, dan rint het in één keer op. Dus de Grauwsters zullen er natuurlijk sowieso graag in de top zitten willen. Maar dat rint ik dubbel het voor hen op, mochten ze een minder wedstrijd aan. Nou, laten we het klassement er dan nog maar even bij pakken. Want ontnota Grauw dus koprenner, 19,1 punt. Op tweede plek de Snekerpan, 23,7. Dat is dus ruim 4 punten meer. Vlak daar weer achter het Jereveen, 26 punten. En de Lemmer, ook 26 punten. Nummer 5, Akkerum, 26,8 punten. Ja, dan wordt het naar de Zuidwesthoeken al wat een groter gat, 32 punten. Dan hebben we Jennewaard en Huzum, beide 34 punten. De hele mannen 36. En de orenskoetsjes vanaf wat zijn zitten al boven de 40, de 50, de 60 en de 70 punten. Waarbij we ondertekenen hadden dat Langwar definitief net meer meezielt in dit kampioenschap. Ze gaan haar aanmelden. Zij zullen in de klassering nou elke wedstrijd, dus Joert, Moon en Opsnits, 13 punten bijschreun krijgen. En daar is het schot voor de 5 minuten. De start komt dus dichterbij. En met het lichte waar, Elke, is het dan ook extra moeilijk om een goed plak voor die startlijnen te veroveren? Ja, het is ik een beetje hoe het uitpakt. Je moet er wat meer, als je meer wien hebt, dan kun je makkelijker sturen, makkelijker remmen. En makkelijker gazen. We zijn toch even het. En hier mag je al wat verder van tevoren je positie echt innom hebben. Dus, en dat betekent een iets meer een glied start. Dat houdt in dat je wat meer winnen kun je vanuit stilstaan heel snel op gang komen. Dat kun je nou net. Dus de gang in het skip houden is belangrijker soms nog dan helemaal de juiste positie. Ja, wat zijn er een hele oren koers als de meeste orenskoetsjes. Leidt al haast op die startlijnen. Maar dat ken ik heel goed een tactische beslissing wezen. Tegen Klaas van der Meulen. 2 hele goede uitslagen zielt. 2 keer het tweede plakje te pakken. Maar ook een soort uitslagen in de dubbele cijfers. Maar hij moet nou ik wel een beetje opzitten. Ik zie net helemaal correct waar hij nou ten opzichte van de startlijnen leidt. Maar het is al op 3 een hele minuut. Dus hij moet wel even op tijd bij die lijn komen. En daar is er nou ik, ja. Daarachter de hele mannen. Die kruist al op naar de startlijnen. Huzum op achtergrond. En krijgen we hier toch nog even een bericht dat het toch nog correct wat oor zit van de puntentelling. Internationaal hield dat wel die orenpuntentelling, maar het bericht is dat gewoon de klassering voor Hewitt is gewoon de aantal punten wat hij zielt. Dus het wie alleen nog juster het gemiddelde van alle wedstrijden wat er kregen had. Dus nou verhoort het net meer. Dus het wordt voor de hele rekkersom die ik ze krijg, die kun je met trosstrepen. Het is gewoon het aantal punten wat er nou krijgt. Wiels wij op een dikke 2 minuten nog van de start zitten.
Ja, spannend hier zelfs in de Lemsterbaai, want vliegen hier weer dit het decor voor de beslissing van het kampioenschap. Doet de Snekerpanjer hele goede zaken en wisten ze hier in de beide Lemsterwedstrijden de titel al veilig te stellen voordat de slotdij op de Snitsermarkt nog plak vinden moest. Nou, dat zal hier waarschijnlijk een dreigend verhaal worden, want de verschillen in benamen de top 5 binnen nog heel iets. Heerenveen en de Lemmers staan maar 2,3 puntjes achter Snits Bugeliks. En daar weer 8 ziende achter het scootje van Akkerum, wat dus ook nog lang net uitschakeld is. Nog correct 1 minuut voor de start. De scootjes zullen hun posities innemen. Dan lig je prachtig. Ja, voor het publiek is dit natuurlijk prachtig dat de scootjes zat dicht binnen komen daar bij de dik. Dat zal de hele middag zo blijven. De wind die steert heel op de baai. En dat zal betekenen dat het een heel kwad cruiserek is naar de bopperste tonnen. Daar zal dan ik wel wat spektakel ontstaan, omdat de scootjes nog heel dicht bij elkaar zitten. Wil de Lemsters aardig achterin zitten. Kennen die nou wel op tijd bij die lijn komen? En die startlijn die leidt aardig vol al. En de scootjes die binnen de rekening, want het is nog 4 treien. En daar is het schot. En we hebben geen toeters, dus het lijkt een correcte start. En daar zit Huizen al uit die startlijn bij. Lemmer het heegste op dit stuit. In het middenterrein. Snekerpan, die lijkt wat stil te vallen. En waar lezen dan de orenfavorieten? Ja, Albert Visser. Prachtige stap op dit. Die leidt heel mooi als heegste scootje. Maar het Huizemerscootje komt prachtig uit de startwaai. Uit de midden. Gelijk al een mooie hichte. Vrij van alle oren. Heel op de baai. En dat zal betekenen dat het een heel kwad cruiserek is naar de bopperste tonnen. Daar zal dan ik wel wat spektakel ontstaan, omdat de scootjes nog heel dicht bij elkaar zitten. En we hebben de orenfavorieten. Het Heerenveen had de gong er aardig goed in. Rent nou stadig bij de hele mannenwei. En helemaal rechts zien we Grauw, de koprenner. Maar er zijn nog meer scootjes naast, want Akkerum leidt nog meer richting het strand. In zo'n kwad cruiserekje is het tegenwichtig om bakboord op die bopperste tonnen aan te komen. Maar je moet ik maar op die draaien kennen. En op die uit die vloot komen kennen. Huizemers had alle ruimte om dat te doen. Ik het vinden had een mooie vrije positie. Ja, de Snekerpan, die denkt, ik maak je wij, dit rent net goed, die gaat oerstag. Er zijn al meer scootjes oerstag. Het Lemsterscootje nog altijd. Daar rechts in beeld niet is correct. Maar het veld wordt al uitgewasseeld. Dat is Grauw, zover ik het zeggen, die het echt oerstag al gaat. Maar die gaat achter de hele mannen en achter het Heerenveen langs. Ik net heel mooi uit de startblokken. Maar de posities worden, zoals ik al zei, bepaald bij de eerste boeironding. Hoe stiert de wien daar? Sietse Brouwer. De hele week al net minder zield dan een 6e plakje. Zo hij dan weer een mooi slagmaatje hoort. De hele mannen kniept hem omheen. De fok valt in. Het liep even dat er hoe stag woer, maar hij besluit toch om
terug te zien. Wat zijn zieke de orenkant van de maar op. En er zijn nog een paar scootjes die orenroute kiezen. Ljouwert, achter ons staat het nou ligt. Ja, dit is officieel hard thuiswedstrijd. Voor zelfs hoop je ze hier wat cent te litten. Grauw. Akrum. En dan gaat uiteindelijk Elsenien. Oerstag, Oersturbert, verder omheen de maar in. Het Jereveen, nog altijd Boppe Huzum. Maar het is een toer om de gong erin te houden, hè? Ja, het is nou, ze kent wel heel positief wezen, want de wien komt je wat uit het gat bij Lemmerwaai. Daar komt er wat jedder en daar skift er ik wat. Want kent soms, het is geen voorzissing voor te doen als het nou krimpt of rommet te wien. Dat zullen we straks even zien. Maar het liekt ik dat Jereveen en de hele mannen je prachtig uit de startwaai komen. Hier zien we de lijn voor een boegdel. Snit sluit wel ietsje hoger maar de Zuidwesthoek, maar dat is ik een heel aantal skipslengten wat ze straks nog op bak wordt naar Jereveen te komen matten. Ja, en wat is er dan nog meer mogelijk voor de Gerben van Maan met Sietse Brouwer als debutant skipper? Want hij stiert nu al op een deal te treden plak. Zit er misschien zelfs nog wel zilver in? Of waar weet een helemaal stunt? Dat zou wel haast te mooi wezen, hè? Nou ja, ze staan op een gedeeld treden plak. Mooi de Lemsters met 26 punten. En dat is net Safir van de nummer 1. Er is met 3 wedstrijden te gaan nog van alles mogelijk. En deze tonne gaat het om de tonne met de gele pet. Dat is de eerste bopperste tonne met alle scootjes omheen matten. Aan de horizon zie je in een van die kranen een bakje hangen. Daarin zit uw cameraman René. Daar zielen ze nou op aan. En die had aanst het mooiste zicht op wat hier om deze tonne gebeurt. Ja, René Dijk die zit dus de hele middag boppen in de kraan van Sibo Siesling. En die had de prachtige shots die hier van boppen al sjoggen. En hoe fier is het dan nog naar die tonnen? Want ze komen er nou toch echt op aan. Jenne Wout lijkt al op bakboord, maar die maakt aanst nog een slagmeidje. Ja, de Sneker Pan meldt hem daar ook al. En hier is een beetje zichtbaar hoe fier het veld uit leidt. Onderwijs naar die bobberste tonnen. Ze komen van links en van rechts. En waar had dan aanst de beste koers om de tonnen aan te kennen? Ze matten onder deze boei del, dus ze matten stuurbord ronde. En dan komen ze, het is best wel een risicovolle slag, want als je die tonnen ronde, dan kennen er nog scootjes gewoon van bakboord aankomen, waar je dan terug heen matten, als je naar de onderwingse ton matten. Ja, dan lijkt de Zuidwesthoek net eens zo raar. Want er zijn behoorlijk wat scootjes die achter hem deel matten. Is het dan de Zuidwesthoek die hier als mooist uit de startpositie komt? Ja. Akkerum. Maar de Zuidwesthoek gaat dan wel oerstag. Maar dat er dat net ietsje te betiet. Want als hij een gatje tussen die boei lid, dan komen er straks weer diegenen om die vlak achter zijn kondel. En hier hebben we de Akkerum is al. Kennen die de boei al berennen? Die hier we dan net eens neemt. Die lezen er wel het dichtst bij nou. En dan gaat het er even om als ze op het tijd binnen. Ze lezen hoe stuurboord. En daar komt de Zuidwesthoek aan. En is er dan nog genoeg ruimte? Het lijkt erop. Het lijkt erop. Ze wegen er in elk geval al op. En ik Pieter Meter.
van Akkerum dus als eerste om de tonnen. Vlak daarna de Zuidwesthoeken. En wordt hij hier hinderen. En dan hier ik het even fout, want het wie een bakboordronde. Hier even de verkeerde boei ervoor. Maar Akkerum, ja, daar gaat de vlag al. Hindert. Ja, de Akkerumers weer nevens de Zuidwesthoeken net op tijd draait. En wat in de Akkerumers dwan. En is hier dan al de eerste klap voor de titelkandidaten? Want als Akkerum dit verliest, ja, dan is het zo goed als uitschakelen. Ze hier al een tredje in steen. Als er nog eens een tredje bij komt, dan binnen die uit het klassement. En het is duidelijk dat de Staremers dit kampioenschap net mooi hun zullen litten. Als eerst om de ton Akkerum, maar gelijk al een protest zien ze. Starem, Auke de Groot, de tweede eromheen. Jereveen, prachtig plakje, Sietse Brouwer, Astredde. En daar weer er alweer Douwe Visser van Snits. Die draait nou eens vierde om de ton. En daarachter Huzum, Grauw. En dit klinkt net goed, Jen. De hele man is er al omheen. Huzum als vijfde. Saïs Grauw. Dan hebben we de Lemmer. Die is echt om de tonnen heen. Nog voor de hele mannen. En dit wordt ik wel interessant. Want je komt hier een paar scootjes verschrikkelijk via Loeven. Ja, en ja, dat ken je dwan. Maar je mag de Sjen, de oren binnen verder wien. Het kan zo wezen dat Huzum, Grauw en Lemmer. En ze hebben straks ook de binnenste positie bij de boei. Gewoon de koprenners gewoon voorbij varen binnen terug. Ja, dan loef je in eruit. Maar spreekwoordelijk gaan de oren er dan maar de bonken van terug. Grauw helemaal naar voren zielt door deze manoeuvre. En daar liggen de Snekerpan, het Jereveen, de Zuidwesthoeken. Die zijn mooi vlot om het tonnen winnen. Nou helemaal aan de boetekant van het rak. En hoe komen die dan uit bij de onderste tonnen? Ja, dat wordt heel nieuwsgierig. Jere volgt straks wel een behoorlijke skifting. En de nummer 7 hier wel neemt Lemmer. Nummer 8 is de hele mannen om de bopperste boei. 9 wat zijn. 10 drachten. Al wie jenne wordt. En als 12e mat nog om de boei heen. Ljouwert mooi Willem Zwaga. Oeh, en Sjugge 7. Grauw beziekt er dwars terug in te stekken. En laten ze die dan vliegen. Jenne Woord kiest voor een koers helemaal aan de bakboordskant. Ja. Dit wordt nieuwsgierig. Ja, de spanning groeit vanzelfs. Er binnen nog maar 3 wedstrijdjes. En hoe dichter we bij de finish komen van het kampioenschap, hoe groter de spanning vanzelfs. En dan willen we er ook wel eens foutjes maken. Waar wordt de kop het koelst te horen? Het lijkt erop dat de favorieten een kwart opziekje. Jereveen, Snekerpan, Grauw, alle keer in dezelfde hoeken. Akkerum erbij. En dan beginnen ze weer te loeven weer. Weten ze net waar de tonnen loopt. Het is een zenuwachtig gebeuren, Joet. Ja, dan kunnen we misschien nog even waarom zien op de track en trace hoe nou correct die boeironding weer van Akkerum ten opzichte van de Zuidwesthoeken. Akkerum op snelheid op die tonnen denkt vlug draaien dat ze geen les van meer krijgen. Maar ja, de Zuidwesthoeken die
kwam natuurlijk hoe bakboord, ook op snelheid, erop ta. Had hij hier echt zoveel last van hem dat hij recht van protesteren had? Als hij van zijn lijn afwieken mat, en dat liep het er wel een beetje op. Ja, het liep het er echt op. Zij moesten van hun lijn afwieken, moesten uitwieken voor de Akkermers. En dan zou het inderdaad zo te kennen dat Pieter Meter te led draait is. Maar wij gaan maar gauw weer even naar de eerste geiboei daar. Of geiboei wordt het net, maar de eerste onderwijze tonnen. En nog steeds sjoggen we scootjes. Loeven, helemaal naar stuurboord daar. Jongen. Wils, ja, je kent toch een heel soort skippen van profiteren die hier onderin zitten. Ja. Drachten komt er gewoon wel een beetje tussen. De Akkermers hadden er daar uit de boei. Lemmer en Jenne Wout, die hebben wat meer de koers naar de boei houden. Maar dit is net de boei, eerste boei die ze ronde matten. Die leidt nog wat meer bakboord. Misschien kan de camera nog even wat meer naar bakboord, naar Jenne Wout draaien. Dan kunnen we even zien welke tonnen er nog verder in het veld leidt. Want deze tonnen maat ze net, die maat er nog wat verder op lezen. Ja, we draaien de goede kant uit. Ik zie hem net of hij maat achter Lemmer ergens lezen, maar of nog wat meer in die bakboord. Maar we hebben hem even net in zicht. En zo dit dan einde kampioenschap voor Pieter Meter wezen. Ze hier Hassa voornaam. We zullen de tweede week hopelijk nog eens een keer wat meer zien dan de eerste week. De eerste week die weer fantastisch. Twee eerste plakken, een mooi tweede plakje. Grutske koprenner. Maar het lijkt erop dat ze hier toch weer tik op tik krijgen. En dat zo betekent dat Akkerum geen titelkandidaat meer is. Ze lezen hier misschien nog wel eerst, maar... Ja, ze krijgen hier, omdat ze gewoon het hele wien varen, kennen ze gewoon rom voor het hele velddel. Heerenveen had het keurig dienen. En komt hier boven de rest uit. Mat de Pieter Meter voorlitten, maar daar zit er geen enkel bezwier meer aan. Maar komt heel mooi uit deze Grieberswaai. En wat gebeurt hier achter deze scootjes? Ja, Pieter Meter moest toch het vinger wat tussen letten, want hij gaat er heel rom omheen. Hè. Maar hij had vol de snelheid. En kan waarschijnlijk rustig voor het Heerenveen uitkomen. Omdat hij volle mee gong had. Dan ziet ze Brouwer. En Schumares. Dan zie je gelijk het gatje wat tussen het vinger en Akkerman stiert. Akkerman kwam hij volle mee wien om die boei heen. Ja. Oeh, en je wordt het druk, hè? Je wordt het weer heel druk. Scootjes boord om boord. Je moet mij beleid stuurd worden. En ik, Albert Visser van de Lemmer, beziek het hetzelfde. Hij looit haast wat onder die scootjes. Normaal is dat geen goede positie, maar als je met gongen onderuit zit, dan heb je kans dat je het vrije gat wil vinden. Grauw, de klassementsleider, looit hier heel beroerd. Hier. Die looit je net mooi. En ik, Snits. Die had wel meer vrije wien. Wil wel Huzem nog boven aan hem zit. Dan geven we. Ja, die subtop die had last van elkaar hier bij die onderste tonnen. Dan hebben we als eerste om de boei gaan. Akkerum, Pieter Meter, 2. Heerenveen, Sietse Brouwer. Lemmer, Albert Visser. Wol wat eronder. Starum, Zuidwesthoeken. En Snits, Grauw en Huizen binnen met tonnen. En de hele mannen. Het Heerenveen zet nog wat terug. Wiels Akkerum er al voor kiest om op start te gaan. En die slag had nou ik het vinger niet zetten. Want ze komen hier op het eind van het wedstrijd aan. We zullen daar om bakboord het pierke, de stien. En dat is altijd prachtig voor een wedstrijd. Dat de slag behind wordt door de wal. Want dan krijg ik weer al die rode situaties.
Maar wat doet Auke de Groot met het protest? Bleef er dat terugzetten? Want ja, dan laat Akkerem je prachtig mooi op de eerste plak. Maar kan de hele dag nog net genieten van dit plak. Nee, had ik geen onstalten maken om strafrondje te zien. Dus die let het er misschien wel op aankomen. Douwe Visser van Snits. Vliegen hier fantastisch op dreef. Woen je toen, wie dat een dag later weer. En wie toen wist van de titel, zijn negende SKS-titel. Wat had Douwe daar achter aan de boot hingen? Het lijkt het wel dat is de lifeline van de reddingsboei dat hij daar terug het wetter. Dat is natuurlijk nooit bevorderlijk voor de snelheid, al zal het net een heel soort schillen. We zorgen wel dat zowel Lemmer als de Snekerpan er toch heger bij die wal uitkomen binnen. En Snits nou ik volle heger zielen ken dan Jereveen en Akkerem. Zorg eens even hoe volle heger die eruit komt. En Gonghard. En zielt de Snekerpan nou gewoon in één keer alles voorbij. Ja, er zit nou wat verschil in koers. In hechten. En dat kan betekenen dat die skipjes de wien een stuk beter krijgen als de beide koprenners op dit stuit. Akkerem en het Jereveen. En dat wie ik, wat ik bedoelde, maar die wal die dan loekt en opwarmt. Het kan zo wezen dat je gewoon, als je vlak onder die wal komen kennen, een aantal graden heger zielen kennen dan de rest. Wils nou toch ik wil het vingen wat heger en wat meer snelheid krijgt. En Akkerem ervoor kiest om in elk geval boven deze boten uit te komen. En dat doet het vingen nou ik. En ken die nou nog voor de Lemmer en Snitsdel. In elk geval pakken ze weer de bakboordskant. Pieter Meter van Akkerem. Weer Boppe Inemar die de tweede bopperste tonnen. Mat nog een eindje trossielen. Volder in één keer nou de tonnen onkennen. Ja. En daar is het Jereveen ook al. Keurig voor Snitsdel en de Lemmer. Dat is geen probleem geweest. Wils ik de Zuidwesthoeken. De weg keurig ongesluit. Die weer wat eerder hoe staag gang, maar hier wat meer wien. En hier zullen we het veen. Giet die dan voor de Akkeremsdel. Draait hij hem ertussen. Oer bakboord, ja. Kerst een heel lang tros zetten ziet ze. Ja, ik snap wel, er was de boppen komen, maar daar kom ik een peer achter de jongen. Maar hij doet het keurig. Maar ja, Akkerem die doeken er gewoon tussen. Hij liet ik wel een heel groot gat vallen. En dan is maar te hopen dat het gat net zo groot is dat die oren was goed is, dat ik nog weer tussen kennen. Maar hij doet het keurig. Want Weer de Zuidwesthoeken. ja, En weer Akkerem. en toch, de manoeuvre van het vingen komt Akkerem Sjurjere stil te lezen. En hier er geen enkel rug op nij op de Zuidwesthoek uit. En zit er voor de tweede keer in een hele hachelijke situatie. Hè. Maar ja, je hoeft maar in je reed vlagje. Ik voor meerdere protesten te loeken, maar ik zeg geen manoeuvres, ik zeg geen gebaren. Dus blijkbaar koe het al je krijgt. En dan hebben ik de Lemsters er altijd prachtig bij. Die Ja. ben er toch ik prachtig mooi uitgaan.
Ja, dan verspielt Akkerum hier dus de koppositie aan het Jereveen. De Zuidwesthoeker komt er al heel dichtbij en ik de Lemmer. En daarachter dan virtueel, of laat ik dat zo duidelijk mogelijk zeggen. Nou, de nieuwe nummer 1 haast denk ik. Dat ben de Snitsers, de Snekerpan. Oh, de grauw is alweer een beetje opkaam. Dus ja, laat ik het virtueel maar hele soort jekjes om beide kanten zeggen. Nou, wat denk je van Jereveen? Op nummer 1. Ja, die komt ik heel mooi dichtbij. Dat katje weer nog wel wat krutter, maar die nestelt hem volle steviger. Nou, in de top 3. Maar laten we nog geen versissingen van nooit 3 boeierondingen. Want het veld zit nog heel dicht bij elkaar. Dan zal ik voor het eerst even de eerste size nemen die aan de tonnenkaan binnen. Dat wie het vinden eerst. Starum, Akkerum 3, Fjouwer Lemmer, 5 Snits en 6 Huizen. Jereveen en wat zijn in die middengroep. Daarachter Grauw nog. En Grauw, die verspillen die toch wel punten, ja? Ja, in tegenstelling tot de Jenne Woldsters, want die hebben in deze slag even fjouwer skippen verslaan. Die ben fjouwer plakken omheen gegaan. Wat zijn? Ik een plakje omheen gegaan. Dat geldt ik voor Huizum. En Grauw, ja, dat wordt wat minder. Nou om de tonnen heen. Dat wordt dan op een njogende plakje de hele mannen. En dan moet Grauw nog komen. Douwe Visser van Grauw voor eerst op het 10e plak. En dat maken we nog rustig een verrassing nemen. Ja, want het is alles wel zien waar en wien. Het is de piepsterskoetjes ben maar zo waar toch wel in het voordeel. Achter Grauw zullen we dan nog drachten nou om het tonnen draaien. En daarachter Ljouwert. Spietig van Willem Zwaga weer op het laatste plakje. Maar hij zit er nog wel bij. Er. Ik bedoel, er kan nog wel wat verscholen voor hem. En hier is Lemmer toch echt voor de Zuidwesthoek. Hè? Opschoot al naar het 3e plak. Albert Visser. En die doet in het klassement ik heel goed maaien. Want die stiert mooi het veen op een gedeeld 3e plak met 26 punten. Ja, we zullen nou steeds meer in de dagen die nou komen de punten nemen. Want ja, de eindstrijd op het Snitse Mar komt hield hij dichterbij. Maar wat doet Sietse Brouwer het Joert fantastisch. Heel mooi naar voren zielt. Hij liep strakjes even in de lucht wel eens een beetje in de knoei te komen. Maar pakt hij gewoon de koppositie oer van Akkerum. En zielt op dit stuit vrij voor. Dat is ontnota van Joert van het klassement de spekheer. Ja, en stel nou dat ze deze wedstrijd winnen. Nou, ik kan me nou al verheugen. Volgens mij mag er wel extra stutpjellen onder het dek. Want die man die stampen dek eruit gewoon. Maar dat zou geweldig wezen. Je eerste hier als skipper en dan al een die-winning. Maar Akkerum zit er vlak achter. En Lemmer zit er ik nog mooi bij. Ja, dan gaan we doen die overwinning, maar via het klassement net. Want daar staan ze nog steeds poel best in. Ek podiumplak. Ja. Huils Grauw in het laatste rak fjouwer plakken verspielen had. De koprenner. En de Snekerpan meters begint een meidje. Die zielt mijn gong toch naar voren ta richting de Lemmer die het treden leidt. En dan loopt er weer een prachtige baan hier. Commissie Ljouwert had het is dan een songlas, zoals het heet, maar het liep het haast wel een gate. Mooi 12 vaderwiense rekken waar ik van alles nog gebeuren kan. Dat zien we nou dat de Snitsers dan gewoon over de Zuidwesthoek heen rieden. Rieden, zeg ik, rennen. En wat een hegere koers kiezen. En beziek je dan romte bij de ton te krijgen.
Concentratie daar bij de fok bij Harrenbrouwer, de tweelingbroer van de skipper. Dat lijkt het haast een jongensboek, hè? De tweeling die het schip overneemt, waar hij dik jaren op ziel had. Pieter Brouwer weer in zijn carrière op de Gerben van Maan 3 keer kampioen. En wat zullen deze jongens daar graag een envelop doen willen. Ze zijn nog jong, ze hadden leeftijd mee. Maar Pieter Brouwer scoot nou wel naast het vensterskoetje. En wat betekent dat bij de volgende tonnenronding? Ze moeten een stuurboord pakken. Dat betekent dat Akrum rucht van paard had. En Jereveen luidt even heel dat stil hier. Ja, die had geen gong. Het is het Akkermerskoetje wat nou in de mooiste positie op de bouillon komt. En Frere corrigeert mij even, want ik ben je wat in de war met de boeien. Want hij draait het papiertje even om en dan wordt het voor mij ook al even duidelijker. Maar het is de boei nummer 3 die we nou rondgaan. En dat is Fjouwer zelfs, ja. Nou. Het is een mentelaarzen, maar... Het is een mentelaarzen, maar het is... en die geven bakboord om. En dat betekent toch dat het veen binnen zijn skip. Binnen zijn skip en een betere positie had. Maar het gaat net zo'n hele hut meer, hè? Nee, je kan nog alles verhoren. Hè? Deze wedstrijd is nog lang net zield. Sjoch maar een snits. Wat voor gong die had. Fok helemaal niet voor. En die had wien in de fok. Leidt een stuk heger dan de rest van de vloot. Dus die ken je wel eens een grote sprong voorwaarts, meid. Die scoot zo nooit de voorhand daar. We moeten altijd een beetje rekken houden met de beelden dat hij heel vier inzoom binnen van het mooie vanuit de heegwerker. Dus dat kan er wel eens wat vertekenen. Maar je zorgt wel in elk geval dat Snits nou een mooie gong had. Maar wie komt er nog meer achterom? Waar een poer minder start hier. Dat is Janne Wout. Die meent zich prachtig in deze street. En waar loopt dan die boei? Die moeten we toch haast. Hebben we die dan nog wat meer bakboord? Ja, die loopt denk ik. Ja, hier is de boei. Daar is hij. Dit is de tweede onderste tonne. Dichtst bij het gemaal. En dan kan de hele vloot weer naar Boppen, naar de tonnen met de gielepet. En dan hebben we er een route op zitten. De vensters lezen het dichtst bij de tonnen. Behouden dus de leiding, ook in dit tweede vaderwinserrek. De Grausters, dat zeg ik verkeerd, de Akkermers, die lezen nog altijd op het tweede plak. En daarachter begint het in wat te dreuwen, want waar blijft de Snekerpan? Waar lezen die ten opzichte van de Lemmer? En ik Janne Wout wat hem meldt. Ik kan even naar de track and trace zien. Die had het oerzicht. Zien we dat Jereveen nog altijd eerste leidt voor Akkerum. En dat Lemmer en Snits en Ekhuizen gewoon het knokken binnen voor plakje 3 of 5. En hier kan wel weer eens wat gebeuren. Het is, ja, het veen eromheen. Akkerum en daarachter de Lemmer. Snits meldt zich alweer prachtig. Is nou Boppen de Zuidwesthoek aan. En de Zuidwesthoek draait wat onder de Snitserpan. Ja. En dat is net zo heel voordelig. Janne Wout, kan die dan het gat indoeken? Is er genoeg ruimte?
De Huzemers zit daaronder. Die hebben al eerder zien laten dat die geen gatsjes vallen litten. Maar krijgen ze genoeg ruimte? Ja, draaien ze. Omheeg, omheeg, omheeg. De Huzem had rucht. Jenne woord net. Maar als Huzem Jenne woord net raadje ken. Ja, tje. Ken Jenne woord de boei berennen. We zullen het even zien. Nee, hè? Lang net. Nee. En dat is het stuurmanschap van Johannes Meter van een week bezocht Pieter ertussen te komen, Pieter Meter. En die romte lieten ze net. En nou is het dus hetzelfde trucje. Mooi. Jennewoord. Prachtige start. En daar is ik Grauw alweer. Ja, die profiteert ik weer van deze situatie. Grauw komt alweer prachtig opzetten. En mengt zich alweer in de middenmoot. Daarachter hebben we wat zijn nog. Op nummer 8. En Grauw op 9. Maar daar heb je maar wel ontekenen dat Jenne Woord er tussenuit zakt. Want Jenne Woord maar draaien. Die ziet een helemaal mis. Ja, de achtereind van de vloot, Drachten en Ljouwert. Die konden dit kampioenschap duidelijk net meekomen. Ja, ze zijn alleen nog lang waar, nog achterharden. Maar dit ben wel degelijk de nummer 12 en 13. Nummer 11 en 12 mag ik zeggen van het klassement. Lang waar blijft, 13e. Wils de Ljouwerters Drachten nou wel voorbij binnen. En ik in dit rak. Even opmerkelijk is de Zuidwesthoeken Auke de Groot. Die is 3 plakken oorzakt. En ik Huzem 2 plakjes oorzakt. Maar het zal bij de eerstvolgende bobbetonnen weer helemaal anders lezen. De hele mannen. Juster. Ik mooi erbij. Vinden we nou waarom op een joggende plak. En daar zien we de Zuidwesthoeken die al twadden om de bopperste tonnen heen gaan. Toch weer een heel klein oorzakje. En ik heb in elk geval constateren dat er in elke rak wel nog positiewisselingen plakvinden. En dat komt natuurlijk de wedstrijdspanning wel ten goede. Er is nog altijd wind, er kan nog altijd zield worden. En laten we hopen dat die wind een beetje staan blijft. Want de berichten binnen dat hij in de ring van de dij mogelijk een beetje aannemen zou. Het Woudegemaal op de achtergrond. Decor voor de tweede onderste tonnen, tonnen fjouwer. Met de scootjes straks weer op tamatten. Maar nu is het hele circus onderwijs in het tweede cruiserak op naar de tonnen met de pet op. Als je daaromheen naar binnen, dan kunnen we constateren dat we in elk geval 1 volle ronde zield hebben. Een volle ronde en minimaal een uur. Dan is er sprake van een gildige wedstrijd. En de Gerben van Manen die had de wien nou heerlijk in de zeilen. Leidt boppen de Akkermers. En kan vrij voor haar eigen koersziekje. De Lemsters. Die kruisen daar achter Del. Maar Albert Vissers zal vanzelfs goed zien als er maar een foutje voor hem gebeurt om daarin te springen.
Albert Visser, Vliene Ier hier op een lemmer. Een vierde plak. Nou dus een trainerpositie. En waar weet zit er nog wel meer in. Want zolang het we net weten dat het protest zien Akkerum Wolf net terugzet wordt, zou er nog het een en ander verhoor kennen. De Zuidwesthoeken, oer Skjurbord. Daar komen de Huzemers. En de Huzemers hebben dus de Zuidwesthoeken te pakken in dit rak. Ja, en wat kent de Snekerpan? Douwe Visser van Snits Field dat er hier misschien Joert echt nog wel meer te hel in is. Zielt mooi vooruit. Zit net heel fier achter de kopgroep. Ja, en die weet ik. Die had maar 2,3 punt voorsprong op Bigelix het Jereveen. Dus heb je deze staan. Is dat ik storkenwissel in het klassement. Ja, wil ik de kop nog heel dicht bij elkaar zit. Veen heger op, maar Akkerum er vlakbij en Lloyd wat gunstiger nou bij deze ton. En had Jereveen hier dan het rak te roem naam? Komt die te roem op die tonnen aan? En is het de Snekerpan die het minder meters zielt en daarheen kroept? Het lijkt er een beetje op. Ja, duidelijk. Douwe Visser van Snits. Hier met de aanval. Akkerum is wel rug van paard. Je schuwt het. Ja, ben ze boord aan boord. Misschien is het mooi om daar nog even de camera erbij te horen. Nou, nee. Akkerum kniepte me gewoon. Ja, zo hoeven het eens. Die kniepte me gewoon boppen. Ze moeten de ton bakboord lezen litten. Het is Akkerum dat de koppositie oerneemt van het Veen. Mooi de ontekening nog steeds dat het protest van de Zuidwesthoek nog steeds teruggeeft zoals het lijkt. Want de vlaggen hangen nog steeds in het wand. Snits zielt hem heel scherp aan. Daar zullen de fok al inval. Kan Douwe Visser van Snits deze ton berennen. Hij maakt het in elk geval je meter te volle. Hij hier even de wind van Akkerum in tuig. Dat zal het klapperen van de fok Westha. En hij krijgt nou weer de gong. En ik, Douwe Visser, zielt je prachtig om de bovenste ton heen. Maar dan, Wils Douwe Visser als nummer 3 om die tonnen komt, hebben we vlak daarachter een interessante situatie. Want Grauw, Huzum, de Lemmer, er zijn alle scootjes die daar ik omheen machine, daar is de Lemmer ook al en die had wel gong. Huzum maakt nog een slag meidje. Grauw is al door de wingang. En doet Lemmer nou onder de kont van Snits terug of doet hij dat? Nee, want er zit nog meer scootjes. Lemmer kiest ervoor om boven het tuig van Snits uit te zielen en had ik volle meer gong. Had er dan niet genoeg gong om Douwe Visser, zijn broer, even oordekken te kennen met zijn tuig. En hier, Huzum en Grauw. Die knokken nou om de positie die de eerstvolgende ronding. De Huzumers kniepen ertussen. En Grauw kniept ze omheen. Hoe komt dit? Ken alle keer precies. Wils de Huzemers ik een vlagen in het wand ha. En wie dat dan Tjene wordt? Of is er nog een andere situatie best? Dat hebben wij net mooi kregen. Huzum nog correct 5. Grauw al op een 6e plak. Ja, alle toppers melden haar in de kop van het klassement. Iedereen die het nog echt maar een licht beetje zicht op die titel had, die zit ook in die kopgroep. Ja, en Jenne Wout, die zielen hier nou gewoon daar vlak achterom op het zo'n plak. Had hij dan een heel vlug strafrondje dien?
Of als je de tonnen gewoon lisselen? Nou, ze maaien net een strafrondje die in haar. Ze matten die boei op nij rond gaan. En blijkbaar hadden ze dat zo vlot in dat ze er toch weer omkomen. En het eerste volle mooi verspielen haar. Daar kan je op trainen. Op heel snel een oerstag en een gijp te maken. En Grauw is toch wel opmerkelijk, ja, want die looit nog met 2 boeien. Waarom? Op een ziende plak. Ik in het laatste rak ben ze weer 12 voorbij vinden. En jij wordt, ja, gewoon op het zande plakje. 5 scootjes voorbij vinden in dit laatste rak. Ja, die hebben een toverslag maken. Ja, een soort dienst zit er net, ja. Nou, maar gewoon zorgen dat je genoeg gong in het schip houden om, ja, sjoggers, hoe tragen ze het? Het is wel, en ze moeten helemaal uitvieren. Dus ze moeten achter deze scootjes del wat zijn. Nies krijgt nog zonde. Helemaal in de achterrij, maar zelfs achter de drachtersdel. Die gaan hele minne slag maken in dit rak. En dan zul je maar, als je even de verkeerde route gokt ha, of de wind die valt er even een keer min in, dan ben je zelf jouw 5 plakken achteruit zilt. Opmerkelijk. En ik de Zuidwesthoeken toch helemaal afzakken. Nou een jochende plak. Fjouwers, scootjes binnen Forum kwamen in het rak. Wielst ook de Zevenwolden in beweging is. Het startskip. En zou de commissie dan al stadig gewoon denken om een finish? Dat kan ik me net voorstellen. Het is wel heel goed dat de boeien wat verlaaien worden. Maar dat doet de Zevenwolden in principe net. Nee, maar Hij is wel in beweging. kent ten alle tijden, dus het is nog mooi zielbewaar. En Akkerum, Pietermeter, rond als eerste weddenton. Mooi vlak achter hem aan. Sietse Brouwer, mooi het vingerschoetje. En dan is er toch een mooi gatje ontstaan voor deze 2 koprenners. Want Snits had wel de boei Hellese krijgt, maar een heel soort snelheid verlen. En shut nou ik de Lemsters deun op de kont zitten. En daar is Grauw ook al. 2 skippen die er echt wat uitrennen nou. Akkerum en het Jereveen. En dan nog een interessante achtervolgingsgroep. Met Snits, De Lemmer, Grauw. Alle kandidaten voor goud. En dit is haast de enigste slag in dit trakje. Ze 4 mogelijk onder de dikta zetten. Wil Snits toch nou voor een orenslag kiest. Ja, die wil de onval nog gaan. En verdedigt natuurlijk ik op zijn broer Albert Visser van der Lemmer, die daar achter hem moest staan. En zo onder de wien staat er toch nog steeds een mooi koeltje. En komen ze nog aardig vooruit. En ticket ik wel dat daar onder de diekskant wat meer staat. Het veen is wat jij draait dan Akkerum. Want als je precies in zijn kiel zag draaien en het is zo deun bij de wal, ja, dan kom je ik in de vuile wind terecht. Smarge wind, zoals het op het Fries schiet. En zak je
sowieso automatisch meer aan. Dus dit is geen onverstandige keus van Heerenveen. Ja, de Jenne Wolsters. Ik zei kiezen ervoor om net achter de oren te zielen, maar de oor valt de iepen niet. En wat is dan de beste slag? Zou dat protest van Huzum dan zien Gerard Pietersma wijzen? Bij dat ronden van die onderste tonnen werd Jenne Water tussen woer, net koer en draaien moest. Ik dat maar we dus afwachten en dat kan alle keer invloed hebben op uiteindelijk de eindstand van in ieder geval het dijklassement van Joert. Grauw ik helemaal op naar de dik. Zie ik de hechte daar. En waar is de lemmer? Daar is de lemmer. Het lemsterskoetje. Ja, de laatste keer dat ze hier de kampioensvlaggen hijsen kon, stamt alweer uit 1988. Skipper weer toen Jelle Rijenga. Rijenga, de namen die we net meer jaren in deze vloot. Vlien hier hebben we nog 2 Rijengas. Dit hier ben we maar 1 uit eindzet. En we finishen zonder een Rijenga. Het is maar te hopen dat er van het winter wat goed door les komt. Want wat zou het zonde wezen als het op deze manier eindigen moet. Hier komt de tweede bopperste tonne in zicht. En het lijkt erop dat Akkerum die koppositie toch vasthouden kan. Heerenveen nog boppen de snitsers. Maar de snitsers komen heel dicht binnen bij de vensters. Krijg je de fok net meer vol, Snekerpan? Had hij nou last van Heerenveen? Of is hij dwaande om door de wind te gaan? Ja, de fokbak. Hij wil de achterdel. Het is de wind die skift helemaal. Of Hij krijgen ze valt er helemaal van de andere kant in. Ja, een enorme windskifting. Die nou ik het Heerenveen shirt. Oh. Totale koersverhoring. Ja. En dat betekent dat er jou het best nog wel eens een keer wat verrassingen vallen kunnen, hè? Want daar is haast net op te anticiperen. En ik, de Lempsters, litten gewoon dit kopgroepje absoluut niet los, hè? Die lijnen al op die koers. Oerbakboord. Die hien hem dus misschien al goed. Maar Heerenveen en de Snekerpan die moesten heel hard anticiperen. Wilsde het vinger hier een aardig stukje heger ken dan de snitsers. Die moeten weer wat rondvallen. Maar die zal ik wat rond te maken moeten voor het vinger. Maar die maat denkt nog wel een iets aan je terugzielen, hè? Nee, die ken ik al ver wat meer omheen. Die moet gewoon even het gat horen aan het vinger. Even rond te maken. En daar zullen we nou net zo oestar gaan. Maar hij skift het je behoorlijk, hè, bij de bopperste ton, de wien. En de verschillen zijn bijzonder liets. In elk geval in de top 4. En daarachter zullen we een waterloon komen. En waar zit Grauw dan? Ja, daar is Grauw al. Op jacht naar positie 5. Grauw en Jennewoord. Grauw leidt heger. En die wiet dan toch in een peerslagende skeer behoorlijk te beheen. Naar die minderpositie in het begin van de wedstrijd. Het zie je in de plak. Nou gewoon weer op 5. Douwe Visser van Grauw. Ja, dan zie je toch weer sterk vooruit, hè?
Maar deze stand maakt het voor het kampioenschap nog spannender. Want het scoot, ja, mochten ze op deze positie eindigen, nog dichter in elkaar. Wielst daar even uw orencamera zichtbaar weer. Thomas overal in het cameraboordje. Bij Bouke die zit deun op bij de ton. En die verzwargen die mooie close-ups die Jo heel dit terug het beeld verschijnt, jongen. Ja, hier wordt het nog even spannend. Jennewaard en Huzum. Huzum drukt hem ertussen. Huzum dus op 6. En Jennewaard op zo'n. Het past al een keer. Genoeg ruimte. En Jennewaard op volle snelheid. Oer Huzum heen mogelijk. En dan ben ik benijd waar dat protest van Huzum en Jennewaard is. Want ja, deze Saffolle hindert toch Jennewaard of je Jennewaard op tijd voort. Ik ga net zien dat ze het scootje rekken ha. Dus wie Jennewaard misschien wel fout in die positie, maar hij herstelde hem wel en had Huzum net hoeven uit te wieken voor het Jennewaardse scootje. Maar misschien is dat protest ik wel op een oors moment west. Het veen. Mooi erachteraan. De snekerpan en de lemmer. En al een mooi handje uitroen binnen de Akkermes. Die hebben we nou echt een beetje de gang te pakken. Maar die hij nou van Wolwis een protest zien. Dus dat wordt nog even spannend. Dat die protestvlaggen echt de finish oorgeert of net. En mocht dat net zo wezen, dan doe ik de Akkermes weer volop mooi voor de prijzen. Want die staan er nou, vreek op hoeveel punten in klasse? 26,8. 26,8, ja. Deun achter Lemmer en het Jereveen. En maar een paar puntjes. 3,1 puntje maar achter de Snekerpan. Dus Zou het dan zo wezen dat we 6 kanshebbers hebben op het kampioenschap op de laatste dag van Snits? voorlopig nog wel. Wils dit een andere debutant is. Klaas Westerdijk, maar de hele mannen. Die het opvoeren met die prachtige prestaties in de eerste weken. Ja, dan mogen we toch constateren dat het in de tweede weken een beetje stroever gaat. Minder 4 voorin. Akkerum, de loerte erin. De vensters net. Koersverschil. Onderwijs naar Ton of Jouwer. De tweede onderwijs tonnen. En dat is dan ik wel even mooi om te zien. Wel, hoe de Iene denkt van meer voordeel te hellen uit de fok on. De Loevert, zoals het dan heet, zoals de Lemsters ik doggen, mooi de bomen erin en de Akkermes wiels. Het veen en snits er gewoon voor kiezen om wat meer hele wind te zielen en de fok aan die kant te houden. Wiels nou. Ja, die stiert nog mooi vol. En de Akkermes hebben net volle wind in de fok. Ja. Het wordt mooi. Loerten en vaarboom indrukt. En dat is net om het scootje vooruit te drukken, maar om wat profiel in het zeil te houden. De wien zorgt het er net voor, daar is hij te zwak voor. En ik omdat je gewoon mooi de wien mooi varen. En dan doe je het maar wat, maar die roenhouten beziek je wat
bolling in het zeil te krijgen. Dat hij nog wat meer druk houdt. Ik zorg bij ieder scootje in op de giek zitten. Die zorgen ervoor dat er genoeg druk op een giek komt. Dat hij toch het lichte waar net weer omkomt. Maar het maximale oppervlak voor het vaarwiesielen houdt. En dan gaat de vloot alweer op naar het Woudegemaal. Naar die 4e tonnen. Wielst ik bij Akkerum de Loerte eruit gaat. Zijn meidje het voordek ik weer klaar om dadelijk op te cruisen. Naar de tonnen met de gele pet. Ja, toch wel aardig volk op het dik, hè? Dan kan ze het eigenlijk prachtig zien vanzelfs. Ze komen heel dicht op de wal. Ta. Ja, spullen on. En on de wien omheeg. Pietermeter, mij zien Akkermer bemanning. Tussen hoop en vrees misschien wel, want hoe komt het straks met het protest? Cecile, heel netjes, Joert. Verder. Ja, keurig. De snelheid zit er goed in. Dat zien we nou ook. Dat God wordt echt al behoorlijk, ja. Pils nou het veen de draai inzet om de boei te ronden. En met deze baan is het haast op alle posities. Is het haast een arena om in te zitten. Zowel op het strand als op het dik. Als aan de dikskant van de polder. Kan het publiek het prachtig zien. Ja, dus ik het een van de eerste rakken werd er in de koppositie eigenlijk net volle verroerd, hè? Akkerum, Jereveen, Snits, De Lemmer, Grauw. Daar zit net volle wikselingen in op dit stuit. Wiels douwe visser van Sniks. Hem wat omheen prikt. Even op zijn gong van zijn schip ietsje meer hechtende dan het ijsvoordelig is voor de snelheid. Maar erom maar voor te zwaar dat de lemsters net boven hem komen. En dat is dan het voordeel als er even wat schipslengten tussen zitten. Zoals tussen het vingen en Snits. Alhoewel het gatje net grut is. Maar dan kerst gewoon het scootje erin litten. En dan zitten ze hier op Iselmar en dan wordt er nog drok peild. Jouwt het omdat je in deze hoeken toch wel aardig ondiepte is? Ja, in deze hoeken rent een rechtje. En daar kan het zwart naar wat omheen komen. En wil ze zorgen dat de grauw voor het dwarpgrauw mag ze voor de onval kiest. En bij de boei gelijk hoe start gaat. Een prachtige wedstrijd. Jazeker. Ja, en Grauw had wat dat dan belangrijk net een soort verliezen op dit stuit. Want ze kan 5e blijven. Ze hebben een gatje met de nummer 6, Huzum. Dus waarom zouden ze het ook net beziekje? Van hetzelfde met die schifterige win krijgt al een hele goede vlaag. En dan kun je zo nog maar wat winnen. Wil ze ik de krijgt even in beeld hier wat gele boeikes. Dit hier ze ik al onjong op het palaver van de morgen met de routebespreking. We lezen er wat boeikes in. Die zullen we dan nou bij het Woudegemaal lezen om het wedstrijdveld wat lietser te maken. Waar toch nog wat meer spanning in de wedstrijd komt. Hier worden de scootjes verplicht dus om hoe start te gaan. Dus ze mooi absoluut net trok die gele boeikes in. Wil Snits er ik voor keersen had om hoe start te gaan. En bij wij we benijd welke slag het best uitpakt. Net een soort rempeling in het wetter. De wind liep het weer even wat minder te wijzen op dit stuit. Maar er is in elk geval meer dan een oren zield. En er is meer dan één route zield. Dus de wedstrijd is hoe dan ook geldig. Alleen nog hoe lang houdt de wind nog staan. Ja, hij zoekt er even een beetje uitzakje. Roen en oeren strijden. Dat liep het nou ik een beetje aan de hand. En daarna
om 4 uur zo er weer een beetje onhelly. Ja, mooi in beeld even de verschillende koersen van de scootjes die voort oer startgang binnen en gewoon dit de slagen tros zetten. Want uiteindelijk moet ze alle keer weer naar boppen. Naar die bovenste ton. En waar had dan de juiste win? We zullen nog geen beweging op de kotter. Nog geen finishvlag in alle gevallen. En het is ook nog een mooie wedstrijd. Het is nog een eerlijke wedstrijd. En dan jou ik even de laatste boeironding terug. Zoals we tot 4 we noemen zoals ze nou ha. Dat is op 1 Akkerum, 2 het Veen, 3 Snits, 4 Lemmer, 5 Grauw, 6 Huizen, 6 Jennewoord. En dat weer exact dezelfde volgorde dan dat ze een boeier er rond hadden. Ja. En dit is mooi om te zien hoe ze nou die kieken helemaal op het midden van het schip lutsen ha. Vroeger rie het altijd een beetje rennen litten, huppatee, de giek op de balder, dan koers meer gongmaatje. Maar dat turen weer wat oorsnijdt en er wat meer profiel in komen en nou kunnen ze echt mooi de gieken helemaal op het midden van het schip. Je zullen we de hast, ze loeken maar haast terug heen. Zelfs met dit lichte waar. Ja, het is gewoon op het midden. En dat is een heel andere zielerij dan Jet iets. Douwe Visser, wat kan hij nog doen in deze wedstrijd? Pieter Meter nog altijd vrij voor. Maar we zullen er in die kapjes omgaan. Ze denken aan die rode protestvlaggen. Daar is de bovenste ton alweer. Maar hij kent door hem heli. Krijgt er de wie nog wat gunstig. Zoals er nou zielt, liekt het hem net de heli er. Dan mat er nog een slagje. En als je die wat te let maakt, dan kun je maar jedder bedenken om wat jedder hoe start te gaan. Ja, hij helpt hem net. Akkerum, nou, hij krijgt hem toch even zeggen even de fucking val. Dus het zit er dat er hem heel min kreeg even. Maar dit wordt spannend. Kan er het oprijden met een opzetterke? Of maakt er toch nog een slagmeisje? Het wordt spannend. Nee, hij redt het net. Akkerum nog een keer roestag. En ja, en dan... Hoe dicht kan het Veen erbij komen? Want dit bij meters, ja, zo vlak bij de boei 2 keer roestag matten. De vensters die zielen over het algemeen wat voorzichtiger, wat roemer. Dat kost echt wel eens meters. Maar in dit geval zou hun het wel eens winst opleveren kennen. Want als zij volle vaart wol die tonnen in één keer onkennen, zouden ze wat dichterbij komen kennen. Al ligt het er Ja, dat in dit shot er net echt op. Maar we zijn er nog net. we zijn er net. Met wel 2 kwarte slaagjes hè, die er hebben. Nou, het god is toch heel groot, ja. Wij willen misschien ik wil dat het wat spannend wordt, Freer. Maar dit is toch... Maar ja, de gong is er wel helemaal uit, hè. Hij verspeelt het hoe dan ook meters hier. Ja, dit kost de meters. En wat betekent dat ten opzichte van Snits en Lemmer? Kan die daar dan ik misschien van profiteren? Want zo gaat het net meer. En dus je wil net te vaak manoeuvres met je te hoeven, want dat remmend ontiegelijk mij dit waar. Nog altijd op 1, Pieter Meter. Het Jereveen. Sietse Brouwer. Dacht ik, hoe dan ook, goede zaken voor het klassement dat het zo blijft. Keurig tweede plak voorlopig. Maar kan die voorblijven? Ha, daar komt de snekerpan. Van de andere kant al. En ik grauw.
Die had de slag naar de wal te maken. En shit, nou ik eens even. Liek het dat Snits meters oerzield had. Want de grauwsters binnen volle jaar door stag gegaan. En dan komen haast rugstandig op die boeien. Ja, dan komt Grauw ik weer goed dichterbij. Grauw nam de gok, trog direct oer stag te gaan. En had dan toch misschien het geluk gehad van een hele gunstige vlaag daar. Dit is hier echt zenuwenwerk, hè. Want Douwe Visser mat nog wel achter het vingerdel. Hij had ik geen voorrang. Maar is er nog heel tijd dichtbij. En dan ben ik benijd waar de Lemsters nou zitten. Sure, ze kennen al haast gelijk achter de Jereveen om de boei heen. Wil het Jereveen's scootje ik net zo volle gang had. Ja, er zitten hier hele verrierdelijke vlagen op de markt. Maar zo draaien gaat ik net zo hard meer, hè? Akkerum leidt haast 1 minuut 21, nou haast exact 1 minuut 21 voor op het vingerste scootje. Dat is twaalf om de boei gong. Snits, Douwe Visser leidt vlak achter het vinger. En Grauw Daar is Grauw al. gaat Dus weer een positie winst voor Douwe Visser van Grauw. Van 10 naar 6 naar nou mogelijk het vierde plak al, want die binnen voor de Lemsters. Goh, je wilt strijden ja, om de titel. En dit kan wel eens hele dure puntjes wezen voor het scootje van Grauw. ja en duur in de zin van positief. Ja. Ja, Douwe Visser van Grauw en zijn bemanning zielt er prachtig doorheen joh. Tactisch echt schitterend wat ze doen. Ze sjuggen over het wetter, ze sjuggen de vlagen. En ja, misschien ik een beetje mazzel. Soms, maar als je vooraan in het klassement zit, dan heb je net altijd mazzel. Dan ben je gewoon een betoefdskipper. Boord om boord, haast maar de Lemsters. Oké, nou even En Ja. dan krijgen we niet correct een melding dat de Zuidwesthoeken een protest hebben zoeken sinds Snits. Nou, als dat alle keer klappert, dat hebben we van uw radiocollega Gjolt op het wetter, dan kan dat echt wel weer eens hele rare consequenties krijgen. Want als Akkerum een protest verliezen zou en Snits zou bij bespreking in verliezen, ja, waar zullen we hier dan naar? Maar wie dan dat protest van de Zuidwesthoek? Ja, dat wie toch geen, dat moest in Akkerum wezen. Want wij zeggen gelijk dat ze toen ze om die boei heen gingen. Of hong het vlagje er toen alleen? Dan ben ik het even kwijt. Maar het liep toch. Kerst ik wel keer protesteren, hè? Ja, dat ken ik. Nou, wij zijn benijd. Ik ken nog van alles verhoren. Wils we ik een reed vlagje bij Huzum nog in het wand zeggen hingen. Het wordt weer werk aan de winkel voor de protestcommissie Joen in Lemmer. Jelle Woorts behoudt zijn positie op een zandenplakje achter de Huzumers die als saus om de tonnen draaien. Ja, Grauw en Lemmer die ben nog net uitstrijden. Die zie je elkaar op. En dat is nog lang net uit eten waar het straks als eerste om die volgende onderste tonnen heen en mij. Qua meters is het nou weer Grauw wat krijgt wat dichterbij lijkt het. En is correct op uw strek- en trace systeem zeggen we dat de Lemmer weer voor Grauw zie je. Dat is nog een boeiend duel. Ja, Ja, Huzum had even voor het- opsturen, want daar komt de Zuidwesthoek aan. Ja, En die ja. had voorrang. En ben je dan al te laat?
Oeh, en dan ga je de loerte er nog in. Auke de Die Groot klapt naar de andere kant. lid dit kampioenschap zien dat er net mooi zal worden mat. Dat er gewoon op de riegels zielt. Hij doet dat gewoon helemaal volgens het boekje. Maar let hem ik net afwimpelen. Toch scooters die maar denken dat ze voorrang hebben. Ja, voor de Huizemers een vervelende situatie voor zelfs. Voor het lapje naar de andere kant, de loerde er nog in en dan in één keer opsturen, dan klapt die vak naar de andere kant. Dan ga je haren en keren, hè, want dat pijltje dat wagen dan wordt. Ja, bij deze wien is het dan nog even wat te dwan. Maar als mocht het dan wat hudder worden, dan kan je echt levensgevaarlijke situaties krijgen. Want binnen de man net op die maar de loert, ja, dan krijgen ze me gewoon net maar uit. En als de wien er dan van de andere kant invalt, dan ken dat als een lucifershoutje knappers aan. Nou, zo'n prikken die haast een 10, 12 centimeter trosnee had. Ja, dat zijn zwiere loeders. Daar komt het woord loert misschien ook mooi. Ljouwert. Voor eigen publiek. Strietje in de achterhoede. En op een vakgroen de Zevenwolden. Het startskip wat straks het finishskip wordt. Want ik neem aan dat ze de finish richting het strand gaan willen, dicht bij het publiek. Ja, voor de wedstrijd zou het mooi wezen dat er één wien erin kwam te lezen. Want het loopt zo dicht bij elkaar dat er zelfs op de laatste meters nog eer te behelling valt. Akrum, voor eerst stevig on kop. Mooi een 45 seconden voorsprong op het veen. En het veen is daarmee toch wel in roemjer op de Akrummers. Die verliezen haast de helft van hun voorsprong. Zielen mooi langs de dik. De mensen die daar zitten, die zitten nou werkelijk op de eerste rang. Ja. En het lijkt ik dat ze steeds, we zeggen de wienskifting, dat ze steeds verder en verder langs die kennen. Moesten ze steeds heel tijd wat jeder hoe staan. En nou kunnen ze prachtig mooi langs die dik zielen. En laat die baan er dan nog krek zijn in als heel tijd of ben ze wat mooi de boeien ontslepen. Ja, dit is mooi. Er zit wel wat hechtenverschil in. Maar ze kennen een hele lange slag meisjes aan. En misschien zelfs wel met één klap om het tonen dadelijk. Ja, wil ze wat zijn. En Ljouwert nog om de bopperste tonnen heen te draaien, matten. Zeggen we de orenscootjes al in een heel oorstuk van de baan. Drachten op dit stuit de noemerlijst. Het is ook straks mooi om te zien hoe ze uitkomen, want ze krijgen snits op de kont, filmt en die koert toch een behoorlijk stukje heger dan de scootjes die daarvoor leiden. Die zielt gewoon een graad of 5 heger dan het veen en Akrum. En ik het veen koer der heger als Akrum. En dat betekent dat de verschillen bij de nummers 1, 2 en 3 heel te klitsen worden. Snekerpan intussen trot de wien. Ek de Akkermers. En ze gaan weer door de wien. Of krijgen ze weer zakgunstig. Ja, het is heel beroerd zielen, ja. Tenminste, als je hem negatief krijgt. Want snits gaat je gewoon voor de tweede keer weer oersdag. En kan Akkerum dan in één keer de boei omzielen. En de Veensters die maar direct nog zielen. En dan ben je benijd hoe dicht Douwe Visser bij het veen komt. Akkerum is er 4 voor. Maar het veen... Daar is Jereveen. Had hij genoeg gong? Of kan Douwe Visser hier zelfs nog een gooi doen naar de tweede plak?
Ja, voor eerst lijkt het dat het veen nog wol voor de snitse stijl kan. Het is maar dit beeld, ik zie dat het nog wel aardig 4 uit elkaar loopt. Maar het veen, we zien nou dat die heger uitkomt dan Akrum. Die had de slag naar de wal verder terugzetten kunnen. Ja, dat wordt spannend. Snitsmat nog achter het Veendel. Maar het verschil ben je heel iets, hè? Hier een foutje en dan wordt pikt. Nog altijd ziet ze Brouwer op het tweede plak. Ian Akrum, draaien Snits. En daar helemaal in de vierde bij de Diekdel, Grauw. En we zien hier nou ook mooi aan het wetter. De rimpeltjes op het ene plak en de blakte op het oren. En daarvoor is de adviseur om te zien waar staan die golfjes op. Waar ben die wienbaan? En als je dan in zo'n lange wienbaan in keer te pakken had, kan die soms heel lang terugrennen. En kun je samen meters pakken op je concurrentie. En daar zit nou Akrum in dat wienbaantje. We zien tegelijk een broes voor de kop. Nou, dat is misschien een beetje overdreven, maar toch een golfgoal. De gele boeikjes. Maar opmerkelijk eigenlijk. Hè? Het kampioenschap dat komt in de beslissende fase. En we zullen 1 tot en met 5 zullen we de complete top 5 zien. Zou er dan Joert echt een tekening in de street komen? Zuidwesthoeken is de nummer 6 op dit stuit van het klassement. Die zit al op 32 punten. Voor Jenne Woord, die had 34. En ik Huzum had 34. Hele Moanne 36. Maar die top 5, die zielt hier ook top 5 op dit stuit. Maar op 5e plak de Lemmer. 4e Grauw, 3e Snits, 2e Jerveen en 1 Akrum nog altijd. Ja, dit is spannend, Jer. Snits komt heel dicht bij het veen. Die kiest ervoor om nog even een slagje omheen te houden. Ja, maar straks komt Douwe Visser op bakboord op die tonnen. Dan moet het veen inderdaad wat hij nou doet. Ik snel draaien, want anders dan gaan ze straks toch een onervaringskoers. Als de baan onpast wordt, een van de onderste tonnen wordt versleept. De route wordt onpast, dat jouwt aan dat de wind wel degelijk aan het verorien is. En dus mij de wedstrijdcommissie de baan onpassen. En dit is een mooie strijdje. Prachtig, zoals ze tactisch hun slagen kiezen en boven de oren bleven. En de verschillen bleven ik haast liek druk, maar de kerst je net een minder slag permitteren. Akrum is al om de boei heen. Jesje het veen. En dan docht die vensterploeg dat voorlopig toch prima, hè? Dat tweede plak verdedigen. Op de routinier van de vloot, Douwe Visser van Snits. Laten we net vergeten, de regerend kampioen. En waar is Sietse Brouwer een 15 seconden inroen op Pietermeter van Akrum. En is het verschil nog maar een hele minuut. En in scheepslengtes nog maar 1. Ja, dit is echt een prachtige strijd om het eerste en tweede en derde plakje. En hier de nummer 4. Kan hij er dan nog bij komen? Want als je hem als je draaien en aan het strijden bent, dan kan er ik nog wel eens een gatje vallen. De klassementsleider op dit stuit, Douwe Visser van Grauw. 4e plak. Liets gatje met de top 3. Maar dit is van zijn gemiddelde net verkeerd. Nee, en dat gemiddelde, ja, daar hebben we toch een slag om heen houden. Want wij hebben een. Ik ga even het reglement erop nalezen. En daarin staat nevens mij gewoon dat hij net meer alleen nog een gemiddelde krijgen over de wedstrijd van Waards 1. Wil ze toch een officiële wedstrijdverslag krijgen, ik van de SKS. En daar staat wel degelijk in dat per wedstrijd nou een gemiddelde krijgen. Dus wij zullen dat straks nog even uitvregen.
Maar nevens mij krijgt Grauw hier, zoals ik het zo vier ik het lezen in het reglement, gewoon het plakje waarop die eindigt. En wordt het net verrekkenen door het gemiddelde van alle wedstrijden. De Lemsters hebben hier toch wat verlen op Grauw. Maar net qua positie, want ze zijn nog altijd de nummer 5. Ja, morgen wordt er dus weer zield op de Lemmer. Dan is het officieel de thuiswedstrijd van de Lemsters. Ja, die hadden de luxe dat ze 2 keer op eigen wetter zielen maaien. Want Joert is het Ljouwert die haar wedstrijd organiseert in Lemmer. De startkotter richting het stroom. Dat zou samen betjutten kennen dat er straks bij een onderste tonne een finish erin gegooid wordt. En tot nu toe, voor deze skippen, rennen ze nog geen ski op. Als je hier toch wel een toetje op de kop west had van het Huizemeskoetje, maar dat is al jeder in de weken west. Want ja, al de favorieten alleen nog op het VNI hebben al een behoorlijk minder wedstrijd gehad. En hier deze dag dan mis zielt, dan komen er gelijk in één keer een klap punten bij. Maar ze beperken de schade al hier en alle favorieten zitten bij de eerste size. Maar ja, we moeten daar eens even goed zien welke scootjes mij een protestvlag over de finish komen. Want dat kan alles nog helemaal in een war smitten. In alle geval een protest zien de Akkermers, de koprenner hier Joert. En mogelijk dus, als we het goed begrepen hebben, zelfs nog een protest zien Snits. Dat hebben wij net in beeld hoor. Nee. Maar dat zou samen kennen. En dan is er bij Huzum nog een vlagje in het wand. En die is mogelijk Tjena Woord. En waar zorgen we het verschil in het voeren van de fok? Akkerum de fok te Loevert. En schijnt er nou al een mooi brieskind te haaien. En rent ik weer een lietsbitje uit op de nummers 2 en 3. Ik Grauw had er mooi wat wien in de fok, ja. Dat zorgen ze bij Snits nou ik. En daar ligt het ik dat de loer erin gaat. Of litten ze hem nog maar wat klapperie. De meesten staan klaar op het voordek, maar ik zie nog geen actie. Ja, en deze zielen natuurlijk ik mooi voor de wedstrijd. Dat is Ljouwert achterin. En de hele mannen, welke als 8e om het tonnen heen gaan. Achter Jennewoord. Kunnen we hier dan ook constateren dat Jenne Woord vliegen hier nog de nummer 2 in het eindklassement hier dit seizoen toch wel wat aanvalt? Ja, het is iedere jaar wordt er rekening bij hem houden. Het is zuiver een beetje het Joop Zoetemelk effect. Nou zo vaak is je net tweede west, maar altijd toch wel mooi bovenin. En ja, dit hier zakt het er trouwens behoorlijk uit. Zuidwesthoeken had nog altijd de protestvlaggen in het wand. Ja, want nota staan die gewoon 6e in het klassement. Maar die zielen Joert ook 4 achterin. Hè. Er komt echt een kentering, een god tussen de top 5 en de rest van de vloer Joert. Wil ze toch zorgen dat Grauw behoorlijk Snits bedriegt. De nummers 1 en 2 van het klassement. Snits wat opstuurt om de Grauwsters erachter te horen. En het Veen toch een liets beetje afstand van Snits neemt. Maar waar is de wien? Het Ja. lijkt wel als ze helemaal stilvallen ervoor in. Ja, het is hoogstwaarschijnlijk nog 1 keer hier op de onderwinse tonnen. Dan nog eens een keer naar Boppeta. En dan voor de wien vinden ze hier
Maar ja, waar is de kotter nou? Ja, die loopt al volle vierde nog onderin. Ja, die heeft nog net op zijn plak lezen. Dus ja, we mooien nog langer terug. Dus hoeveel ronden liet de wedstrijdcommissie van Ljouwert hier op het schip van de Zevenwolden nog terugvaren? In alle geval nog 1 kruisrak. Wil ze zelfs zeggen dat het veen je gijpt. Dan betekent dat de wind alweer uit een hele andere hoeken waar komt. Ja, dan kan er nog van alles gebeuren. Het veen had de wind heel anders dan de snitsers. En ik het snits. En ik snits gehoord, ligt het nou wel het tuig om de andere kant. Grauw leidt boetenste skip van deze fjouwer. En hoe zit het met de snelheid van Heerenveen? Hebben ze nog genoeg om dat tweede plakje vast te houden? Maar Ze lezen wel gunstig in elk geval. Maar is Grauw dan snits voorbij? Voor eerst liep het net zo dat Grauw gewoon wat voor de veilige kant kiest om wat meer in de boeten te zielen. Maar snits zit wel volle leger, ja. Dan zouden we even hoe de achterkant van het schip in de jam hadden. Want ze varen straks de boei. Ja, er wordt al wat roppen. Ja, dit met shot, maar ja, nee, Grauw loopt voor de Snekerpan op dit stuit. Vrij voor, dat is een lijnloeke oer achter het helmhout ten opzichte van de snitsers. En dat de snitserpan, doekt hij dan in dat gat? Nee. Grauw helpt de Snekerpan in een vaderwiensrak. Ja. ja, toch nog weer een positiewisseling. De beide Douwe vissers wisselen van positie. Grauw nou tweede, Snits vierde. En dan nog Grauw in een weer hele goede zaken voor het klassement. Ja, dan zie je toch met het lichte waar dat er van alles gebeuren kan. Ja, ze komen zelfs de vensters heel dichtbij. Dat de wien komt van achteren. Hij skifte en kwam wat on. En Grauw hier het jedder in de gaten. En hier jedder het tuig. Hier die vrije wien, wat die oren net hielden. En komt dan in één keer in de vaderwiensrak Snits voorbij varen. Ja, en de nummer 2 is ik gevaarlijk. Want Grauw is echt op oorlogspaadje. Ja, dan hadden ze dan eerst misschien wel een beetje meer hechten. Maar als de wind eruit gaat, dan verlaaien je toch altijd nog wat, hè? Nog even en dan ga je wel. Het is duidelijk dat Douwe visser van Grauw hier 4 weide meeste gong had, Joert. En van een ziende positie helemaal nou naar een derde plak te zield is. En nou wordt het spiegelinier. Nou wordt het gewoon net meer loslitten. Snits oestag, Grauw oestag en Heerenveen reageert gelijk daarop. En de Lemmer die had toch een heel goed vallen laten matten. Stierde zo mooi bij in het begin van deze race. Maar is starig gewoon naar het 4e plak zakken. En verliest nou de ontsluiting met de top 4. Tegelijk kunnen we ook vaststellen dat het verschil met de nummer 6 en zo'n net lichter wordt. Stabiel op 5. Albert Visser. Heerenveen nog voor Grauw en die draait ik voordaliks bij mij.
Grauw draait zelfs mij met de Snitser Pannen. Ja, dit is het duel natuurlijk, deze treien. Die kunnen mogelijk nog tweede of derde of vierde worden. Want die liggen vlak binnen waar. Ja, en hoe vaak kun je dit wan? Ik bedoel, dat is ik net oneindig. U weet dat iedere draai snelheid kost. En de Lemsters zitten er wel wat achter, maar toch dit gevecht, ja, kunnen ze wel een heel soort verspillen. We hebben nog geen idee dat de wedstrijd haast aanroen is. Maar het veen liep het hier keurig zijn tweede plak te verdediging. Toch de ervaren rotten van Grauw en Snits die achter hem zitten. En hoe rustig kan Sietse Brouwer blijven. Ja, en wat smiet dit oneindig aan, hè? Want de Akkermers zielen wel vrij voor. Maar oh. Hoe komt het met de protest? Nou ja, hij kwam oer stuurboord, draaide hem in het gat, maar de Zuidwesthoek. En al had er misschien gelijk, hij had de bewijslast zoals dat hij dus. Hij moet maar aantonen dat de jochten hier en dat er genoeg ruimte wie. En Auke de Groot hoeft alleen nog maar zijn situatie uit te lezen. Er een beetje meer wienjeren, Bob in. Het bent toch vooral de zenuwachtige vaderwiense rekjes. Waar een heel soort ik nog gebeurt. Snits zullen dadelijk wel met muziekje. Nou, hij zal wel matten, want hij loopt nou volledig in de smarrige wind van deze twee scootjes. En dat betekent echt dat ze hem dan wel een liedsontje afscootje. Daar komt ze net terug in. Grauw, dit weer woensdag. En wat doet het vingen? Ja, dit is prachtig hier. Als doen ze in de zwaan, trode maar hinnen. Dit nemen ze nou spiegel in, hè? Dit noemen ze spiegeling. Dit is gewoon op puur verdediging. Op je positie. De oor net loslitten. Maar elke keer weer mooi draaien. En beziet je boven het tuig van de oren te draaien. Ja, en de jongen die daar op dit stuit het meest van profiteert is Pieter Meter. Bij Akkerum. Alleen die had orenbibberages, want die had nog steeds geen idee of het protest in hem trotzet wordt of net. Ja, en als je dat verliest, dan had hij helemaal beetje prachtig zield voor niks. Ja, maar dat is het speeltje. En dat maakt het spannend. Want als je onreglementair op dit plak lezen, dan ga je het ook net verzinnen. Akkerum weer woensdag. Met daarachter scoot Snits zo weer in beeld. Maar Grouderen, twaskipslengte Bob en daar weer het vingen. En het vingen liep het nou toch wel wat een mooiere uitgangspositie te krijgen. In elk geval blijft het klassement spannend, want de hele top 5 zielt direct in de top 5. Dus we krijgen geen toestand dat het Joert al bijgelijks een winnaar, een eindkampioen bekend wordt. En we hopen vanzelfs dat de beslissing vallen zal op de Snitsermar. Daar hebben we de lemmer ook alweer. We vertekenen deze beelden wel wat, want dit is een heel eind van de camera al, maar het is wel zo, zoals we correct al zeiden, deze strijderscootjes hebben mij elkaar al aardig wat slagen maken. En daar kan de nummer 5 misschien wel van profiteren. Ja, de lemmer die kan lange slagen kiezen, die hoeft net maar te spelen. Verliest minder snelheid dus. En kan daar ook wel eens een keer van profiteren straks. Daar is de eerste bopperste ton alweer in het zicht voor Akkerum. En het zou me niks verbazen als dit
Het laatste voor de winse rak van hem wordt. Het laatste roemer rak. En hij had hier wel een heel eind voorsprong opbouwd, Jer. Want die scootjes achter hem hadden nog 2 keer hoe stag om deze boei te ronden. Maar als de files erin lezen, zo nou bij de onderste tonnen hier de vlagen er al in zitten matten. Dus ja, blijkbaar is de wedstrijd nog net Aroen. Nee, er hing het nog niks. Ik zou wel een finish tonnen drieën. Maar als ze straks om de onderste tonnen maat en de klap komt heeg, dan kun je hem er alsnog in loeken. Ja, dat zou kennen. En dan haast de finish bij het publiek. Maar nog wel even een slagje omheen. Ja. Dat betekent dan wel een in de winst finish. Maar wel bij het strand. Even naar deze strijd en dan bril. Wils het vingen alweer hoe stag gaat en dat Rom dwang kan. Deze had net zo volle last van Grauw en Snits. Maar Grauw zal vooral de snekerpan eronder houden willen. Want dat zou betekenen dat ze weer een punt uitrennen op de nummer 2. Ja, nou komt er ook een stukje tactiek bij te zien. Hè? En wat is het voordeligst voor je als je als koprenner nou in deze kopgroep zit? De snekerpan is hun nijste belager. Die has het liefst wat verder op achter staan. En Heerenveen zou dan maar in een puntje inrennen. Ja, maar zeg eens even zo mooi als Heerenveen die vlaag krijgt. Ze sturen op, ze sturen op, ze sturen op en de fok bleef maar vol staan. Hij wil haast net in zo'n stag. Zak gunstig krijgen ze er even. En dat zien we gelijk in de afstand tussen het Veen en Grauw. Want die zitten ze krijgt vlak achter elkaar. Hè. De Veersters gingen mooi prachtig. Of nou in tweede plek. Ze behoren prachtig hun tweede plek. En de afstand met Grauw wordt groter. En Lemmer. Ja. Onze cameraman. Ja, die zit er toch nog wel een eindje achter hier. Ja, die is wel inroen. Maar kan die nog wat dwan met deze 2 vissers voor hem. Nou, dat komt er al aan. Het gaat dus net groter man. Nee, die had echt in 2 slagen is die door de margong. Terwijl deze er wel fjouwer meer maken had. En hij leidt op bakboord. Dus hij al kende ze net rikken. Hij kan vol met snelheid om die boeien hadden hem tenminste in één keer En bezielen dan kan. komt er behoorlijk dichtbij, hè? Want de snekerpan, Of valt die hij had, al? ja, die moet vallen. Ja, Die ja. moet vallen. Snits. Boe. De oude visser van Snits, die is hier de dupe van het spiegelje. Want de lemmer is dichterbij kwam. En Albert passeert zijn broer Douwe. En dat zal de neef Douwe weer prachtig vinden. Want weer een puntje tussen hem en de achtervolger in het kampioenschap Douwe Visser. Ja, Jongen. Dan hebben we toch nog aardig wat wisselingen in die laatste rakjes. Die we net verwachten hier. ja ik ken we hebben wel hele mooie wedstrijden gehad. Maar Lemmer Ian komt zeker in de top 3 hier. Wat een prachtig gevecht. En het is alle keer in het voordeel van Douwe Visser van Grauw. Want en de lemmer en de snekerpan achter hem. Heerenveen maar één plakje voor hem. En dit scootje. Dit is nog maar de vraag. Of die de overwinning gunt wordt of dat die straks de protestschema nog in matten. Maar voor eerst zullen we nog steeds geen finish. En matchen we ons dan op voor nog een volledige route. Of doen ze het precies op het moment. Ze kennen hem er heel vlug in lopen vanzelf, maar Dat hier zeker wel wat jij ervan kent. Want op zich maakt het dat niet uit voor de wedstrijd. Maar misschien laten ze zich nog wel een route zielen. het rent al 10 fjouweren. Maar ja, ze zullen wel denken, het waar is mooi. Een product volk op het dik. Ze komen hier om te genieten. En nog niks beslist, Gerre, in die top 5. Nee. Opnoemen in je naai dan. We horen de katter in de gaten. Maar zoals het nou lijkt. Ja, of ze, dan moeten ze me nou ook al gaan zien gaan.
Nee, hè? We zien nog niks. We zien nog niks. Ja, daar is hij. En Nou, precies wachten op de laatste ton. Het allerlaatste moment wordt Koerhazen benut. Spanning erin houden. En dus gaat Pieter Meter op naar de finish hier op de Lemmer. Een klapje omheen. Hij maakt nog even bij het publiek del. Troddewien. En dan oer de finishstreep. En dan vreeg ik me af waarom dat nodig is, Jer, om die vlaggen zo letter in te loeken. Ik bedoel... Blijft het echt voor u spannend? Ja, maar ik bedoel, zij passeren het skip. Ik bedoel, ze weten dat ze de finish erin loeken letten en in gaan loeken. En ja, waarom... ja, dat maakt het voor hetzelfde, missen ze het. Maar reglementair is het wel. En nou ben we straks, ik benijd hoe het er juicht wordt. Ja, er wordt al zwaait naar het publiek, maar hoe het er juicht wordt. Daarin kunnen we straks wel even aanlezen dat ze wist van de zaak binnen, ja of nee. Maar het protest wat nog boven hun holle hangt. Ja, dan vierten we hartstikke alle commotie de achtereind nog even. Of tenminste de middenmoot. Jenne Woord. Het is net echt vergeten. De spanning zit natuurlijk voorin. En die zien het dan ook even het omdenken in de beslissende fase van het kampioenschap. Ja, deze man die gaat on op zijn derde dijtitel. Pieter Meter won al op Jenne Woord. Wie de beste op Langwar. En is hier echt de beste op Lemmer Ien. Maar. Het is net heel uitbundig, Freerk. Hier, deze man beseffen zich duidelijk dat het net een overwinning is die helemaal vrij van risico is. We zullen vanmiddag de protesten afwachten maar voor wat het wurg is voor Pieter Meter. Hij komt hier in elk geval als eerste oer de finish op Lemmer. Maar is het genoeg voor de dijtitel of moet er een sek vol punten incasseren? En zo het dan de eerste die-overwinning van tweeën worden. Want die binnen hier onderwijs naar hun tweede plak, zoals het nou lijkt. Maar een mooi gatje erachter hier. Snits is 4 voet. En de Grausters die daar nog voor zitten. Die kan onbedriegen naar zijn tweede plak. En misschien wel het eerste. De Gerben van Manen. Met de slag even een beetje Straandel. Kan aannemen wuiven uit het publiek. In Starum pakten ze al een tweede plak. Er kwamen 2 vierde plakken bij, 2 vijfde plakken bij. En 2 zesde plakken. Had dus een heel creërs klassement binnen was heel tot nota. En binnen je minimaal tweede. En toch dus goede zaken voor het klassement. Voor hun budget mocht Akkermer uitvallen. Vooral dat de Akkermer zelf net meer een bedreiging binnen. Want de oren achter die er voor hem in het klassement zitten. Ja, daar schoot er gewoon een lietsbitje naar op. Maar gaat hij nog net voorbij. Wat nog wel van beschutting wijzen kan is waar eindigt de Snekerpan. Wilt wij even beginnen naar het skip wat voorlopig als eerst door de finishkamer is. Pieter, wie is de secret? Pieter, de vraag is voor zelfs. Trouwens, hartstikke mooi schild. Ja. Dat moeten we net vergeten. Maar de vraag is, zet de Zuidwesthoeken dat protest toch? Ja, dat kan ik net beantwoorden. Dat is dik op mijn jongens, ik is buitenboord. Oh, aan de kant. Ja, Maar even om een geek denken. zo jongens. Ja, Vul er maar in. ja, pik hem maar hoor. Ja, buitenboord. Pak het wel even jongens, ik ga buitenboord. Ah jongens, ik ga daar niet. Nou, dat is waar. Ja, dat denk ik wel. Nee, het rijdt zeker nog niet, dat is maar iets zeggen. Ja, de vreugde van zelfs hier op dit scootje. Want die pakken hier voor eerst een heel netjes tweede plak. En Waarwit zit er nog meer in voor Sietse Brouwer en de Gerben van Manen.
En daarachter. Grauw, Lemmer en Snits. En dat is het schot voor Grauw. Een keurige treden. En schot op schot mooi het Lemster scootje zat hier. Wie we elk net in beeld hebben. En daarachter komt de snekerpan. Ja, dat wie ik maar een seconde verschil, Frederik. Ja, plus, de Snitsers, 3 plakken achter Heerenveen en zocht dan eens naar het klassement. Ja, Ja. reken die toch eens even voor Ja. u. Dan is Dat is- Een zie verhaal van deze wedstrijd. Wat weer dit een verschrikkelijk spannende wedstrijd, Pieter. Ja, het is weer een hele zoekere en skiftige ravine. En ja, daar staat van tevoren kon niet bepalen waar je wat moesten zitten. En wij hebben plaats maar onderin gokt. Nou ja, dat pakt op zich heel mooi uit. En we pakten hem heel mooi over het stuurboord op. Maar ja, dan best wat overleverd aan een man over het bakboord. En die kreeg hem, we waren een lengte of 2, 3 van de ton af. En die kreeg hem samen mooi. En dan is het hele veld eigenlijk dicht en we hadden nog wat snelheid. Ik denk, ja, ik heb geen keuze meer. Of ik doorboor Zuidwesthoek, of ik moet maar proberen er voorlangs. Tenminste maar draaien, dat hij zo weinig mogelijk hinder van me heeft. Maar hij had gewoon meer snelheid. Toen wij draaiden lagen we ook al stil. Dus hij had de rest van het bakboord. Dus hij volledig recht natuurlijk. En ik heb hem wel meteen vallen laten. Ik zei, vlieg maar lekker door, want ik ben daar gewoon fout, laat eerlijk wezen. Maar je durft ook niet een andere keuze te maken. Dan denk ik nou naar beneden sturen, dan de boor Zuidwesthoek ook. Dus de komst even in de fuke. Hij had wel een vlakje ophangen naar mij en reglementair had ik gewoon gelijk. Er is ook niet moeilijk over te doen. Dus ik ben nou overgeleverd aan de genade van wat hij wil. Ja, nou, we vregen Gjalt. Gjalt het er zicht op. Het is Zuidwesthoek er nog een vlag in, Gjalt. Spannende situatie dus voor het scootje van Akkerum. Zuidwesthoek heeft hem er nog steeds in hingen, Pieter. Hij maakt nog om het tonnen. Hij is nog net finishen. Maar wat zou dat verschrikkelijk spittig wezen? Ja, dan is we eruit en dan is de kampioenschap voor ons over. Hè. We hebben nou nog een aanval gedaan en vandaag ook wel een mooi shield, laten we dat niet vergeten. Het was een mooie strijd. En ja, als je het Westhoek hebben we hem net hinderen verder meer. Maar ja, hij is jammer genoeg net naar voren scharrelen. En hij is zelf wat achteruit scharreld. Dat is ontzettend jammer. En dat zal net helpen bij de beslissing om eruit te helpen. Dus we zullen het zien. En nou ja, ik kan dit me helpen. Dus het is. Het mooie best dingen. Jim heeft een best dien en het is zoals het is. Het zijn de wijze woorden van Pieter Meter. Die doet het wel als eerste over de finish ging. Maar het is dus nog afwachten zien of hij inderdaad die 0,9 punten krijgt. Of dat er tredje worden. Spannende tafereel dus op het achterdek van het scootje van Akkerum. De kieker erbij, want wat doet de Zuidwesthoeken? Mocht Akkerum geen protest zien krijgen, dan gaan zijn zo'n 20,7 punten. Zo'n daar mij stip op 2 komen. Maar oh wee, als er die 13 punten bij komen, dan vallen ze uit het klassement. Heerenveen komt op 28 punten. Snits 28,7. De venster dus op schoot. Ja, Grauw 22,1 waarschijnlijk. Dat maar we even uitrekenen. Die blijft koprenner. En de Lemmer met 30 punten dan op positie 5. Dat hing het dus alle keer aan van de Zuidwesthoeken. En ik even mijn lieds voorbehoud, maar voor het eerst wij joggen krijgt Grauwer, je 3 punten bij en net het gemiddelde van deze wedstrijd. Want zouden ze het gemiddelde krijgen, dan scoren ze zuiver nog wat verder van Snits aan. Maar dat joggen we later even. Ik wil nog even zeggen dat ik een hele sportieve reactie van Pieter Meter. Geen fabeltjes, geen trucjes, geen verlegjes van het koe makkelijk en dit en dat. Nee, hij herkende gewoon van het wie te krap, ik koe het net. En ja, een sportieve reactie. Maar wat ik een dij voor Heerenveen. Geweldig. Fantastisch zield. Een prachtig tweede plak. Wat mogelijk een eerste plak worden kan. En, hoe dan ook, passeren ze de Snekerpan in het klassement. De oude Nestor, de meervoudig kampioen, 9 titels. Die dan achter de debutant aansluit.
Dat is toch echt een sensatie, hè? Ja, dit is, ja, we moeten het haast iedere dag constateren. En het wordt alleen maar mooier en mooier voor Sietse en zijn bemanning. Ja, dit is al je nou al je eerste hier al zo verschrikkelijk goed zielen. Ja, dit wordt een topper. En daar hangt het er. De rode vlaggen bij de Zuidwesthoeken. Ai, ai, ai. Dit kan wel eens einde kampioenschap Akkerum betjutten. Ze binnen haast aan de finish staan. Ja, dan had het protest natuurlijk echt nog net won. Maar ik denk dat Akkerum in dit geval heel zwak staat. Nou ja, Akkerum jouwt het zelfs resultaat. Dus als hij nou een oorverhaal had in de jurykamer, zodat wel... Dan zodat de sportiviteit werd er niet waar, maar dat kan ik me net voorstellen. Wat doet Auke de Groot? Want nota had er de hele tijd dit kampioenschap zien dat er gewoon trots zet. Hij had zelf ook al eens een keer 14 punten om een broek kregen. Maar het is wel even nieuwsgierig om dat te volgen. Dat de rode vlaggen bij de Zuidwesthoek uiteindelijk daarin hingen bleef. Ja, er is dus een soort bad hier op de eerste wedstrijd op een lemmer. Met positiewisselingen, met de top van het klassement, wat echt de top van de duitslag worden. Met de oorwinning van Akkerum vooralsnog, maar ook het protest wat ze het zien kregen van de Staremers. En dat kan alles op een kop smitten. Dat zo betjutten dat er nog 4 kanshouders binnen voor de titel. Maar nog altijd als kop grauw. Maar nu als nummer 2 Jereveen. Nummer 3 de Snekerpan en op 4e plek Dan de Lemmer. Want Akkerum, ja, als hij het protest verliest, dan is het voor hun einde kampioenschap. Ja, hier zullen we wat zijn. En Drachten, ik haast nog boord om boord oer de finishlijn heen gaan. En mooi, daarachter Ljouwert, ja, Lemmer ik nog, maar die gaat even voor het publiek deel. Maar we hebben even het shot mist bij de Zuidwesthoeken. Maar die is als jongen om de ton heen kwam. En blijkbaar zie je het vlagje er nog in. Helemaal achterom, of in de achterijn. Het scootje van Ljouwert. Met Willem Zwaga. Hij had al wat verhoringen. Toch vieren te wollen. Jouwt ik niks in de eerste hier. Mooi gewoon eens even op gang komen. Van de winter is even rustig aan de gang. En dan volgend hier. Met die verhoringen denk ik weer fris. Hij is in ieder geval zonder verhalen en alles over de finish kwam. En dan kunnen we nou even, denk ik, het klassement op maatje. Als het voor jou het eerst door de finish kwam is. Op nummer 1, Akkerum. Mijn ondertekening van een protestje in de Zuidwesthoek. Nummer 2, het Veen. Sietse Brouwer. Nummer 3, Grauw. Met Douwe Visser. Op het 4e plek Albert Visser van Lemmer. Op het 5e plek Douwe Visser van Snits. 6, Gerard Pietersma van Jennewoud. En daar is ik nog de vraag dat er nog een protestje nummer 1 van de Huzemers. Een mooie Hannesmeter op het zandenplak. Die hier dat protestje in Jennewoud. De hele mannen op het 8e plek. Njogget, Starem, zoals ik al zei, met het protestje in Akkerum. Zien wat zijn. Alve Drachten, Jeroen Pietersma, Tolve Ljouwert, met Willem Zwaga. En dus binnen jou verjoerd bijpraat over de wedstrijd van de SKS in de Lemsterbaai op een Lemmer. Morgen binnen weer, dan krijgen we de wedstrijd van Lemmer 2. De ene laatste wedstrijd in het kampioenschap. En de spanning groeit. De kop zit nog dicht bij elkaar. In alle geval nog 4 titelkandidaten. En hoe komt het met Akkerum? Daarover meer volg je uw website en orenkanaal en jouw blauw op een hechte. Graag, tot morgen.